Pittig klusje. Dit is een zwaar klusje. En zeker in de twee bovenste profielen, daar is de bovengrond wat hard. Dijkinspecteur Rob Mensink inspecteert vandaag de Veendijk langs de Noord-Aa in Zoeterwoude. En dat is nodig ook. Ja, je kan zeker merken dat het droger wordt. Ja hoor. Het is echt een klimaatsverandering. Hier wordt hij vochtig, kijk. Hier zie je dat de grond wat compacter wordt. Ook de hoogste bestuurder van het waterschap, de dijkgraaf, is de laatste jaren steeds bezorgder over de aanhoudende droogte. Zorgen maken was pas op het moment dat echt grote scheuren zouden plaatsvinden. Dat is nog echt niet aan de gang, gelukkig. Maar het belangrijke punt, het is inderdaad al het derde droge jaar achter elkaar. Dit is het nieuwe normaal. De Veendijk in Zoeterwoude is een van de drie vaste controlepunten van het waterschap. Die controles zijn standaard bij droogte, maar het valt Mensink op dat de inspectie dit jaar wel erg vroeg nodig is. Maakt u zich daar zorgen over? Ja, voor de keringen niet. Je ziet aan de kering hier hoe nat die nog is, hoe goed het gras nog groeit. Maar wat je zeker in het oosten van het land, wat je hoort en wat je ziet, daar is het echt een ramp, denk ik. Hier kunnen de akkers voorlopig nog nat genoeg gehouden worden. Maar de dijkgraaf vindt wel dat de klimaatverandering serieus genomen moet worden. Dat betekent dat we ons land dat moeten inrichten. Als we nieuwe woonwijken gaan bouwen, dan moeten we zorgen dat we inderdaad meer water gaan daar. Dat het water moet eigenlijk leidend worden bij de inrichting van het land. We moeten woningbouw, we hebben de energietransitie en van alles moet er allemaal op dat kleine stukje land. Laat nou water leidend zijn bij de inrichting. Dan hebben we het ook veel robuuster voor de toekomst ingericht. Over deze dijk hoeven ze zich in Zoeterwoude in ieder geval geen zorgen te maken. Die is dus voorlopig nog nat genoeg.